Welkom in Oregon. Nou, we zijn dus bezig met het tweede dag van de Elfstedenfiets vierdaagse. En jij bent een fotograaf? Ik ben de fotograaf. Ik maar probeer het geheel op een foto te krijgen. Dat lukt net altijd, maar ik ben de deelnemer was kwijt, maar vooruit maar. Dus je net een deelnemer te bekennen. Waar ben je nou? Ik heb een idee waar zou je heen. Maar de 100 man onderwijs zijn, maar waar ze zitten. Zo, hier heeft er in. Op de autopet. Nou. Het zwet er maar eerst in. Nou al? Ja. Nou, dan komt nu het grote moment dat we eindelijk een foto maken hier. Ja, Proberen. proberen. Nou. Je bent al verkeerd. Gelukt! Hè? Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hilkema en Haima.